ACV zette DVS onder druk in die hoek, maar er werd onderuit gevoetbald. Nu weer helemaal terug op eigen helft. Diepe bal richting Quincy Veenhoff. Die bal valt en de schot van Kruijsseer. Keeper stond wat voor zijn goal. Dus, Hij was tussen de palen, maar ruim over de lat. Ja. Kan Roemion belopen? Ja, kan hij, ja, dat kan hij belopen. Hij is erdoor. Richting de goal. Door de benen. Oh, jammer. Keeper kan redden. Hij deed heel voorzichtig. Jim de Leeuw naar Husser. Bal achter de verdediging. Die, Mulder. Valt goed. Geen overtreding. Goed verdedigd, zeg, door Tim van den Berg. Keurig. Kruijsseer op Van Hilton. Jammer. Die moet onder... want... Het lijkt zo van dat je zegt van hé, die bal had makkelijk onderschept moeten worden, maar dat is gewoon zuiver gespeeld. Spijkerman nu in de 1 tegen 1. Wil die 1-2 aangaan? Maar Husser, bal in de 16. Schotje. Dat heeft je iets eerder in een duel kunnen komen, denk ik. Dan worden we ook weer vanaf de bank. Nu druk. Ja. Goeie bal op Romion. Boom. Doe eens. Achter de man. Ja, want hier is... Kruijsseer had ook gewoon kunnen aanhalen. In een fractie zag je het in zijn lichaamstaal dat hij het wou gaan doen, maar... Daar gaat hij. Veenhoff. Oei. Dat kan die. Goed schot. Goeie bal van Roemion. Van onder zijn lichaam geschoten. Dit is een mogelijkheid. Nou. Kruijsseer. Ja. Daar valt hij Kruijsseer door een fout achter of centraal in de verdediging van ACV bij het uitverdedigen. En daar kan Kruijsseer van profiteren. We keken allemaal nog even, maar de bal ging binnenkant paal naar de andere kant het netje in. Zo komt DVS op een 1-0 voorsprong door een mooi doelpunt van Adriaan Kruijsseer. Hoge bal nu. Tim van den Berg op zijn voorhoofd. Husser naar Jasper. Kijk, daar wil hij balbezit hebben. Hier wil hij balbezit hebben. Nee, en toch is Assen een taaie ploeg, hoor. Kijk eens. Met Mulder. Goeie daar. Daar was hij weer. De voetballer met een mooie voetbalnaam. Ja, Quispel. Nee, het was Jeremy Jonker die net niet aankwam bij... Nummer 11, Justin Mulder. Goeie voorzet, maar net half metertje te ver voor hem uit. Koen Vloedgraven. Quincy Veenhoff combineert met Nicky van Hilton. Ja, is een overtreding. Kort langs de muur. Niemand die hem aanraakt. Hartstikke idee. Alleen die keeper, Maarten. Ja, dat had ik niet helemaal voorzien. Bijna goed. Nicky van Hilton. Achterin gegeven. Tim van den Berg. Kan ook aanvallen. Boom! Op voetje, beentje van de keeper. Die ligt daar weer gewoon heel goed in de weg. Publiek wil dat er vooruit gevoetbald wordt. Hebben ze best wel recht op. Via Koen Vloedgraven. Romion. Oh, kijk eens. Hoekschop. Nou, er gebeurt weer wat. Leeft ook op. Mooi, hè? Dat voelt dat ook, hè? Voelt het publiek, heb je nodig. Gaan we weer even missen. Dat... Zeker. Stevie, zeg maar niet zichzelf in slaap zust. Dit is gewoon een wedstrijd die we kunnen winnen.
Kijk eens, hij is erachter vandaan vertrokken. Quincy Veenhoff. Aanname. Oh, ho, ho, ho. Oh, wat een mooie bal. Hey. Fantastisch achter de verdediging neergelegd. Geen buitenspel. Quincy Veenhoff. En wat doet hij? Hij doet weinig fout. Ja, nou, hij vergeet te scoren. Het enige wat hij deed, is, dat zag niemand, is dat hij hem op zijn hand aannam, volgens mij. Die staat dan ook nog steeds. Komt hij toch met een voorzet? Goed, vroeg gesprongen Tim van den Berg. Bal eruit. Wedstrijd komt een beetje los aan de kant van DVS. Vink Kluiver strak over de grond. Kan worden opgepakt door Maarten van Dijk. Maarten van Dijk met Benjamin Romion verdedigd. Vechtlust van DVS. Nicky van Hilten. Mooi hè, publiek. Ja, genieten. Ja. Genieten ervan. Eén schreeuw gewoon van iemand. Ja. Langs de lijn. Hey. Mag allemaal niet meer. Nee, maar dat maakt het voetbal zo mooi. Oh, goeie. El Ablak, boom! In één keer. Boom! Ja. Kan die hoor. Oeh. Komt die bal. Lekker Daan. Daan Huiskamp. Daan Huiskamp zal een van de laatste wapenfeiten zijn van Daan Huiskamp. Hopelijk dat we hier gewoon inderdaad wat iemand al uit het publiek riep aan een biertje kunnen. Of wat anders natuurlijk. Iets te zacht. Bal naar Esra Schrijver. Gooit hem naar voren. Bal de lucht in daar. Tim van den Berg. Kan hij die binnenhouden? Nee. Nee. Nee, hij schiet de bal naar de scheidsrechter. Nee. Hij denkt, ik ben er ook klaar. Nee. Nee. De scheidsrechter zegt, Daan Huiskamp moet die bal nog een keer nemen. Hoe is het in Staphorst? Daar is het nog 3-3. Hij kijkt op zijn horloge. En hij fluit af. 1-0 vandaag. Betekent 3 punten. DVS doet weer goede zaken om deze wedstrijd met publiek nog eventjes afwinnend af te sluiten. En zo de punten hier in Ermelo te houden.